belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Parlementariër Jacinta Constantia geeft haar parlementszetel terug aan de MFK. Dat heeft ze in een persbericht laten weten. Eerder had ze al bekendgemaakt dat ze na de verkiezingen niet meer terug zou keren op de lijst van de MFK. Nu zegt ze dat ze eerder wil opstappen. Constantia is de afgelopen 18 jaar actief geweest in de Curaçaose politiek. Ze was onder meer minister van Volksgezondheid tussen 2010 en 2012, maar werd later veroordeeld voor fraude en moet meer dan 300.000 gulden terugbetalen. Die schuld is ze nu maandelijks aan het voldoen. Ze heeft aangegeven te willen gaan werken aan een nieuw inkomen als ze opstapt als parlementariër. Wereldwijd wordt er geanticipeerd op de nieuwe gemuteerde versie van het coronavirus. Het ADC op Curaçao laat ook weten dat ze zich aan het voorbereiden zijn. Zo zijn er tests gedaan en is het ADC nu op zoek naar meer informatie om zo goed mogelijk voorbereid te zijn, mocht dit gemuteerde virus ook deze kant op komen. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Curaçaose honkballer Andrew Jones is klaar om het terrein van het Little League balpark in Muizenberg om te bouwen tot een nieuw en uitgebreider honkbalpark. De stichting van Jones heeft hier gisteren een akkoord voor getekend met de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning en de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. Jones loopt al langer rond met de plannen voor de bouw van een honkbalpark op Curaçao. Maar nu is het eindelijk zover, zo verklaarde hij. En de bedoeling is dat binnen 4 maanden met de bouw kan worden begonnen. De keuze is nu ook officieel bekendgemaakt. Het wordt Cork, de Curaçao Oil Refinery Complex BV, dat de nieuwe preferred bidder is voor de Refineria di Curaçao. En dat betekent dat Curaçao in de komende maanden verder gaat praten met vertegenwoordigers van deze nieuwe organisatie, met de bedoeling dat we eind februari een akkoord kunnen tekenen over de nieuwe exploitant van de raffinaderij. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Het eerste interparlementair koninkrijksoverleg van het jaar is vandaag begonnen. Het tweedaags overleg tussen de parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten staat voor een groot deel in het teken van de gevolgen van de coronacrisis voor de koninkrijkslanden. Ook de samenwerking tussen de koninkrijkspartners staat centraal. Het IPCO wordt gehouden op een virtuele manier met Aruba als gastheer. Voorzitter van de Curaçaose delegatie, Steven Walraud, gaf vanochtend bij de opening van het IPCO een inleidende speech. Volgens hem moet het interparlementair koninkrijksoverleg ertoe dienen dat er meer en beter wordt samengewerkt tussen de 4 koninkrijkspartners. Dat is belangrijk volgens hem omdat we dit jaar gaan werken aan de COHO, het Caribische orgaan voor hervorming en ontwikkeling. En daarbij is samenwerking van het allergrootste belang, aldus Walraud. De kustwacht heeft onlangs 2 mannen aangehouden die kreeften en karkoos aan het vissen waren. De mannen hadden meer dan 50 kreeften en zeeslakken bij zich die te klein waren.
Volgens de wet is het vangen van zeeslakken kleiner dan 18 centimeter verboden. Ook het vissen van eierdragende kreeften in de vervellingsfase of kreeften die kleiner zijn dan 25 centimeter is verboden. Door het vangen van onvolgroeide dieren worden ze met uitroeiing bedreigd. De kustwacht laat weten de dieren in beslag te hebben genomen en de mannen een boete te hebben gegeven. Alle kreeften en zeeslakken zijn later weer in zee gelegd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.